Mijn naam is Rijn de Lange en dit is mijn bijdrage aan winterpinnenstreken. En ik heb over inspiratie. En waar helpt een dichter zijn inspiratie bij? Ja, dat werkt het nevens mij voor elke dichter tot weer oors en elke kunstenaar doet dat ik weer op een andere manier. Persoonlijk begint bij mij altijd met de zee. En de zee in de romste zin van het woord. De zee kan ik de groene grijden wezen. Dat is voor mij in feite ik voor een zee. De zee en de deer. Ja, vreeg me net waarom. Dat is ik een van de barren waar ik inspiratie uitput. En ja, geen de gedichten dan ik altijd een oer de zee of de deer bij mij. Nou, nee, ik grif net altijd. Het begint vaak wel daarmee. En in het schrouwen verhoort de thematiek geregeld. Ja, en dan ben je bezig met die vers en dan verhoort hij dat het toch weer heel wat anders wordt. Als ik in een gedicht wat inspireerde wie je op dat deer, eindig je in een gedicht over de leefde. De momenten dat bij mij inspiratie naar boven komt is verschillend. Een mooi voorbeeld wie Jeren Lien, hier een collega, en die droeg een Beatles shirt. En toen ik dat zag, resulteerde het gedicht over Elvis in een Beatles shirt. Nou, ik zal het voorlezen, dan krijg je een idee daarbij. De titel is Strawberry Fields Forever. Juster zeeg ik Elvis erin, jonken de scheve al de hou. 4 van verbjusteren hoe dit baren, keerde mijn blik weg van hem ouw. Juster zeeg ik Elvis erin. Hij zeeg wat skrutel in het roen. Nije kleen kocht in de winkel. Wie hij nog jimmer met het iertskeboen. Juster zeeg ik Elvis erin. Net bijzonder, lid maar gaan. Want ik hem wat beter opnaam. Twijfel woeks doe in mijn besteen. Grutte letters van benefter, pronken dat het samen nog kin. Strawberry Fields Forever fonkelen van zijn nieuwe Beatles hymn. Wat ik al zei, de zee en de deer binnen vaak inspiratiebronnen voor mij. Zo roen ik nog net zo lang lien bij de zee, langs bij Surg, daar ben ik. En het waaide en de wegen die sloegen zich in de zeediek. En als een oud zeeman viel dan de zee op haar mooist. Viel haar hartslag. Dat kloppen terug die lichaam. Ja, je begrijpt de gevaren en de risico's op zee. En zeker in zulk zwaar. En in de slimste geval komen de zee en de deer bij elkaar. Daar komt het volgende vers uit. Het ankerplak. Slieten stien jouw schriften vrij. Oer man van ontiert en storm. Die het op een hege mars het stjeren uitknieskert. Werd haar namen uit ontstienen, weet nimmen meer. Tezen verbleken in vreemde groen. Donderjende saltes valwin. Een verlitten drinkeling komt om. Veranker dat de eeuwige deer veroordelen. Dit wie mijn bijdrage onder winterpinnenstreken.